Ja, welkom bij de 5e aflevering alweer van Wie wint de beker? Het programma waarin we samen met de werkgroep Hardcups Maastricht op zoek gaan naar een schoon ontwerp voor de plastic beker die we met de vastelavond gewoon gebruiken. We hebben een aantal juries gehad, er zijn nog 3 ontwerpen over. Het wordt niet voor de volksjury. Ja Harry, nu gaat het echt gebeuren. Nu gaat het gebeuren, hè? Dat is dan wel wet. Ja, die nog 3 ontwerpen over. Ja. En we hebben nu de volksjury, het vastelavond vierend volk van Maastricht. Ja, uitgenodigd. En die gaan bepalen welk ontwerp gaat winnen. Ja. En wie gaan we dat doen? Nou ja, ze hebben dadelijk 11 punten te verdelen. Ja. Ze hebben 3 ontwerpen. Ja. En ze mogen over die 3 ontwerpen 11 punten gewoon geven. Ja, oké. Na afloop Ja, goed, ga die tellen. inleveren en dan gewoon voor zeer strikt met notaris gaan vertellen. Dat kun je straks. Ik kijk even naar de jury. Ik zie daar een drapeaudreigster. Ik zie vast al een vierde van het jaar. Zie ik daar. Ik zie iemand van de Jukes. Ik zie een zangende artiest. Ik zie iemand van de pers. Ik zie een kakkelpieper. Yes. Oh, dat gaat heel chic gebeuren. Dames en heren, je kijkt vanuit de formulieren. En aan u de belangrijke taak om het winnende ontwerp te gaan kiezen. On the gang. We schuiven even door, want dit is wel zo, dat is dan helemaal bedekt, hè? En dat is, rond de lucht. Margriet, wat vindt ze ervan? Ja, ik vind het heel erg chic gemaakt, ik vind het kunstig en het is geweldig. Ik vind 3 vind ik geweldig. Maar 2 is ook heel goed met de vastelavond te maken en ook de print en alles zit eigenlijk erop. Wat met de vastelavond eigenlijk behuurt te zien, dat vind ik zo chic trouwens. Hè? Ja. Ja, echt hoor. De trompetten, de Maastrichtstagijs, ja, het moorzwief, het is geweldig. De drapeau, hè, want die huurt ook bij vastelavond. Hè. En hoe punten geven, hè? En hoe punten, maar nu, dat is altijd ontzettend moeilijk, want maar we voorzien het wel. Ik ga nog even naar het volgende en dan kan ik staan kijken van wat wel ligt ermee. En is het lastig? Dat zijn zeker lastige keuzes wat we moeten maken. We zien allemaal kleurrijk. De ene is statischer dan de ander. Maar gewoon kijken wat er goed gaat komen. Ja. Die is van de non-Jukes, hè? Van de hotelzaal. Klopt. Wat zou je denken dat studenten leuk vinden? Nou, ik denk dat de studenten vooral op zoek zijn naar dingen rond de stad. Dus wat zichtbaar is, wie de Oudemasbrug, wie de Sint-Janskerk. Het is allemaal leuk om terug te zien en vooral de vrolijke dingen, wie de trompetten wat voorkomen in sommige tekeningen. Ja. Dit zou een collectors item moeten gebeuren, hè? Ja. Die gaan voor op heel veel studenten hoe ze terugvinden. Dat denk ik wel, dat weet ik al zeker. Goed, succes. Dankjewel. Maar je mag eens kijken, dat heb ze nog niet gezegd. Nee. Ik vind het ook eerlijk gezegd best wel lastig. Ja? Goed, zo zal iemand zeggen van het is lastiger als een liedje uitzoeken, maar ze verschillen van karakter, vind ik. Ja? En het heeft allemaal wel gehad. Maar die is vastelavond sfeer van het jaar. Weet zeker wat vastelavond betekent, dus vindt ze dat ook terug in de ontwerpen? Ja, maar op 3 verschillende manieren, vind ik. Ja, er is wel al een wat mijn voorkeur heeft, maar die verraai ik nu lekker niet. Oké, nou vul maar lekker in, hè? Ja, dat kan ik ook doen, maar leuk, ja. Ik vind ze wel leuk geworden. Succes! Dank je.
2 gaan 6 turfjes. Bij nummer 3 gaan 2 turfjes. Arie, je zit druk aan het tillen. Jazeker. Ja, geen notaris erbij, maar wel De voorzitter. voorzitter van Koninklijke Horeca Nederland. ja. Ja, afdeling, bestreken. Ja. aan Heuveland. Maar dat is niet zomaar in, hè? Nee, nee. Wat dacht je? Oké, geen lukken met dat tillen? Dus wel een kiekje, hè? Ja, een beetje. Ja, ik ben nieuwsgierig. Ja, dat kan ik nu echt niet Nee? laten zien. Nee? Nee. Moet je niet gewoon van dat huren? 3 februari. 3 februari? Ja, Dan weer bekend? dan maak ik het bekend. Oké, ik zou zeggen, til lekker weg. Hè. Ja, dankjewel. Hey, succes hè! Jo. Hoi, hoi. Hoi, hoi. Gaan we door? Ja. Nummer 1. Nummer 2. 7.